Dit is eigenlijk een soort educatieve waterstuin. Met al je speurtochtjes, met al je opdrachten, met wegen, met mitten. Hier zit al je verschillende soorten touw in en daar ken je een knoopje. En dit ken je al je wegen. Daar is bijvoorbeeld balans. Maar dus dit heeft makken verbeen, Ja, maar er ben nog net een heel soort been wist. er is in je west zeggen en schrijven. Dus ja. Maar ja goed, dat komt dus door die rotziekte. Werd we al je niks aan doen kennen, maar wel mee omgaan maar te kennen. Hè? Dus, maar ja, we maken het ermee doen. Dit is dus het fort. Daar kan je watje. Ja, en daar kan je inkomen. Hier is een kabelbaan van touw. Daar is een kabelbaan van staal, kabel. Maar waarom heeft dit makken? Nou, vanwege eigenlijk de eerste is vanwege het laan. Ik wil eigenlijk het laan oud krijgen van de oude rastrie en zo. En daarachter weer de steen al bjemmen. En die had ik dus beroept. En ik ga voor een periode verliezen in Varktaan, in Hasses. En toen had ik revalideren west en ik revalideer hier even eens verder. En daarom had ik dit voor een groot paar dieren. Ik ben een beetje een soort, hoe neem je dat? Wat je van de voeten komt, dat ook dan. Dit is mijn totempaal met brandhout eronder. Daar laat al je brandhout. Daar kan je inklimmen in de been. We kwamen waarom voor de skivakantie. We hier 18 uur in de auto zitten. En we kwamen midden in de nacht thuis. En ik moest pissen, want ik was wekker. En ik stapte door de lege tassen heen, want ik hier al uitpakt. En ik kom in de douche en dek je het lucht uit. Ja, in mei dan. Het weer heel van nou hier tot, het puntje is weer al hier voort. Oh, dat mag cool, hè. Ik kom al helemaal. Wie het regentiert? Ja. Ik heb 100 oude jank. Ja. Maar ja, zei je dat? Ja, ik hier al was ik zei jongens, er gebeurt me haast wat. Nou ja, en toen kwamen we dus thuis van die vakantie en toen eten we pang. Samen in één, alles voort. Het wordt wel heel iets wat beter. Ik heb alleen de les nog van de tommen. En van de pinnen in, ik heb altijd pinnen hier en dit hele stuk van het gezicht echt. Maar ach ja, daar leer je wel wat mee omgaan. Dat is net zo belangrijk, maar het meest belangrijke is dat ik weer wat doe en dat ik weer wat aan kan, zeg maar. Ja. Dus dat hout, dat helpt hij? Ja, dat helpt mij enorm. Ja. Dat is eigenlijk mijn redding een beetje op dit moment. Dit is dan eigenlijk voor wat jongeren ben misschien. Maar het is ook een soort kunstwerk. Hè? Hij kan draaien. Dus je kan in principe is het een draaimolen. Iemand kan erop zitten en iemand die drukt. En ik doe het ook voor de meesten die hier langs kuieren. Want je komen dagelijks, ik wil net zeggen honderden mensen, maar als het goed trok hier, dan rent je er heel wat deel. Dan zullen ze altijd weer wat nice hingen, dat is leuk. Tenminste, dat zit er dan niks in mij. Ik kom er ook wel aan de doorheren. Dan zitten ze van, heb jij dit allemaal gemaakt? Ik zeg, ja, dat heb ik ja. Nou, vind je het fantastisch? Nou, ik zeg, dat is mooi, dat vind ik leuk om te jaren.